Van de morgen voelde er op plakken flink wat wetter. In laagzaam zelfs 90 mm en dan gaat het er even om waai. Maar dat weet dan ik. En van de middag zou het staan gewoon meer en meer opknappen. Joen en vannacht. Flinke opklarings. Een vrij heldere nacht, laat ik zeggen. En de temperaturen zullen bij de 8 of de 9 graden heen. Zo'n spultje is het zowat. Misschien in het oosten nog een graadje leger. Op de eiland zijn 9, misschien 10 graden. Nou ja, dan zetten we terug naar het waartype. Kans op mist en dus een waarschuwing voor het verkeer. De wind is rast net zwak of matig en komt uit verschillende richtingen. Ziek het letterlijk vannacht het oosten en noordoosten op. En morgen dag. Het wordt een dag met droogwaar, een dag met zinnen, maar we beginnen in een maand nog even met de kans op mist. En verder, ik zei het al, die zinnen er aardig bij. De temperaturen, nou passen wel bij de simmer. Een warme dag, steeds met zo'n 20 of 21 graden. En dat geldt voor het verste loon. In de kustgebieden zijn 19 of 20 graden, ken ik al hier nog wel op terug. Een prima dag dus. En de wind die komt morgen uit het oosten en noordoosten, zwak of matig, krijgt 2 en 3, misschien letter wel eens even een fjouwer. En dan zetten we terug naar de orendagen. Waasje, toonsje en vrij, temperaturen eerst om bij de 19 of 20 graden heen. Ik denk dat vrij een wat koelere dag wordt. En we gaan op de meeste dagen toch ik een aantal buien. Waasje droeg, toonsje letter op het dag buien, vrij buien. En hoe het weekend eruit komt te zien, we met de morgen, maar weer even in het waarsje.